Biclassic is een niet-klassiek muziekfestival. Wij zijn een heel sociaal festival. Wij zijn vernieuwend. Wij proberen er spontaniteit in te brengen. Wij zijn eigenlijk een sociaal laboratorium en ontmoetingsplek voor muzikanten en publiek. Wij gaan in 2018 het aantal activiteiten gevoelig uitbreiden. Meer verspreid over heel de provincie. Zo strijken we neer in Genk, waar we aan de slag gaan met de bevolking daar in al haar diversiteit. We strijken hier in het voetbalstadion van STVV neer. We zijn het meeste trots op het traject, het parcours dat we de voorbije 5 jaar hebben afgelegd. Wij zijn gestart zoekende naar een toekomst voor de Limburgse tak van het Festival van Vlaanderen. En kijken van hoe kunnen wij morgen verzekeren dat er nog klassieke muziek aanwezig is en op een manier dat het aantrekkelijk is voor het publiek. Een nieuw publiek dat we ook hebben moeten aanboren. En we hebben het gevoel dat we daar de eerste grote stap in gezet hebben. Er zijn 2 aspecten die heel belangrijk voor ons zijn in onze verdere uitbouw. Enerzijds het ontbreken van concertzalen in Limburg en anderzijds de landelijkheid van de provincie. Dat zijn 2 zaken die ons dwingen om op zoek te gaan naar originele concertformules. Dicht bij de mensen, dat willen we doen. Dus wij zijn een mobiel festival die dicht bij de mensen gaan over heel de provincie. En dat brengt ons op unieke plaatsen. Zoals natuurparken, zoals bovenop een mijnterrein of een voetbalstadion waar we nu zijn. Dat alles helpt ons om op een nieuwe manier en op een vernieuwende manier klassieke muziek dicht bij de mensen te brengen.